Het is maandag 8 december. Dit is de Sportcast. Mij on tafel de Fabulous voor. Heren, welkom. Marcus Linde, die kreeg het in PSV dan eindelijk weer eens een basisplak. Ten koste van Ringo Meerveld. Nou, Andor, had Linde het weer maken? Dat interesseert me net. Ik vond het mooi dat Veldman naar huis luster had. Want wij hadden dit natuurlijk betocht verleden week een mandje. Roelof? Om antwoord Jan op je vraag. Ik ben team Linde, maar nee. Nee? Het net weer maken? Nee? Geert? Ik ben misschien nog wel fanatieker team Linde, maar ik wat zei ze? Nee. Nee. Nou goed, in elk geval hebben we een heel soort te bepraten in een nagelnijen. Grootvolle oorlevering van de Sportcast. Heerenveen krijgt een lesje in effectiviteit en verliest met 2-0 van PSV. En Cambuur wint met dank aan een zeer effectieve beginfase met 2-1 van de FC Den Bosch. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Is dit een lekkere paas? Ja, dat doet hij dan nog weer. Dat doet hij dan nog weer. Ietsje verre. Het is een assist. Dit is een minuutraad van Ben Klaverboer. Werd toch PSV, maar Dennis Man rond de rechterkant van Trogge in. Hij won wat rond. Dan ken ik het maar Joey Veerman. Ja, en daar is hij dan. De 1-0 van PSV. Zo, dit komt een hoop kroet van dat schot van Tony Rulke. Hij draait voort bij Simon. En op 30 meter van de goal. Hellend die uit. Minijs, want PSV komt op een 2-0 vastsprong. Het is de tweede kans van de wedstrijd. En Peppi, ja, een echte spits, maakt het hem. Oh, dat doet Navol een hakje. Wat te lichtzinnig is het. Montialo, kap, schot, doelpunt. En dan is het Jochem Nap die het mij bal verliest. De wedstrijd weer spannend maakt. Montialo, maar de liekmakker. De redding van Thijs Jansen, mij de voeten. En hier aan tafel Geert van Thun, Roelof de Vries en Andor Faber. Welkom man. Ja jongens, het is 8 december. Pakjes Joen hebben we achter de reg. Hebben we nog wat leuks gekregen van Sinterklaas? Bloembollen. Bloembollen? En het slimste is nog, had ik zelf regel nog. Oh echt? Dat is die op die lijstje? Ja. Nou, ik ben van tuinieren. Vind ik leuk. Oh ja? Ja, gewoon lekker relaxed. Oh, nee? Nee, ik vind het natuurlijk vooral allemaal niet te lezen, maar... Dat was een gigantische team. Dat was een vrije voetbalfilm. Maar wel Een meer robot, hè? meer Ja, meer robot. Ja, Goed zo, to the point. Sinterklaas wie trouwens sorry. echt bij Cambuur. En Ja. heel even toch de Geert. Het zilt toch net, hè? Nee. Het zilt toch net. Andor had mij daar echt een bericht toegestuurd en toen heb ik dan waarom hebt, dit moet geheim blijven. Maar dan wist het dus. Ik vind het net. Dat Oh, is nee. het net. Dat is het net. Hast u trouwens nog wat leuks gekregen van Sinterklaas? Ja, ik ben gewoon heel cliché. Ik heb sokken gekregen. Sokken. Ja. Elke man krijgt haar sokken, hè? Ja, dat is mooi. Maar ik bij gebrek aan, wist wat met je vrede. Ik Ja, heb die zie ik een het beetje. nieuwste boek van John Grisham gekregen. De Weduwe. Ik ben Grisham-fan, hè? Ja. Doe ik? Nou, nee, maar ik jij het nou. Ik jij het nou. Dezelfde Ja, leeftijd. hij dek, hè? Ja. Ja. Dat is een boemendingetje. Generatie dingen, hè? Dit is het, Jongens, nou ja, los van het feit dat ik echt, Zit dat een boek? echt heel leuk vind dat je hem er alle jaren weer binnen, jongens. Als Krijgen dat we ook nog de wat laatste... kregen trouwens. Ja, zeker. Hier kijk vregen. Ik ben geen klusser, hè? Ik ben geen klusser. nee. Maar ik heb wel al een gereedschap. En dat leidt dan al wat los in de garage. Dus wat hier ik vregen, een gereedschapkist, mij een sleutel. Dat hij op slot kan. Dus ik doe hem op slot. En ik smeer het sleuteltje vast. En ik zet het daar ergens op een plank en ik kom er nooit meer rond. Dat is echt gebeurd. Goed jongens, maar los van het feit dat ik het echt heel leuk vind dat je hem weer op deze tafel Heel zit. Al weg, hè? Ja. Ja, Ik heb krijgen nou we wel toch, het gevoel dat er wel, een maar komt. Ja, we krijgen toch wel heel vaak kritiek. Vaak. Ja, Oh, vaak hebben we kritiek. kritiek? Ja, want we hebben vaker een Cambuur-gast als een Heerenveen-gast. Nou ja, dat klopt, denk Ja. ik wel. Ja, dat denk ik. Ik Ja? de laatste weekend wel. Ja, Maar goed, denk ik wel. we hadden echt wel bezocht. We hebben wat alle spelers vregen. Ja. Sterker nog, het is zelfs Roelofs net slagen om een Heerenveen-gast En te dat zei regelen. het wat. Nou, Dat zei het wat. Zullen we wel even schetsen hoe het echt is? Ik wil dus houden het man die vregen van... Hey, was het dat er een gast regelen kan? Nee, zei ze net Zei niet. ze net niet. Zei ze Jawel, net zei ze niet. het wel gewoon. Nee. Jawel. Nee. Ik kreeg een Roelof? man die de vraag... Nee, man die hadden we een spotvergadering. Daarin werd zei, het is heel moeilijk om een Heerenveen-gast te regelen. Ik zei, nou, kom op jongens. We kunnen echt wel een keer de Heerenveen-gast regelen. Vervolgens krijg ik de vraag op 10 of 1. Doch het dan lekker maar. Toch het dan maar. op die Van mandjes. de eerstvolgende man die. Dus 4-6 dagen later. Op een man die dat alle Heerenveen-spelers vrij binnen. Dus ik kan Joris van Overen vregen. Die zit in Amsterdam. Nee, Ik maar kan dat Luc wisten wij Brouwers al vregen. jaren. Want dat zien wij Nee, zelf dat ook al wisten ze die. helemaal net. Dat wisten ze helemaal nog Je net. wil dat de spelers vrij wien. Ja, maar net dat ze al daar wien. En ik zei, we kunnen echt wel een keer de Heerenveen-gast regelen. Marco Heerschop, de persman, had ik vregen. En die zei, ik ga er nou 4 die wil wollen. Maar ja, kom er een man die net. Want dan ben ze al hier in de landen. En dan komen ze net van een ritje van 3 jaar roeren. goed, om- nee, Nou, heb ik- hoe heb ik het ze. echt gong is. Ja, hoe is het echt gong? Nee. Roelof die zei, nou, als wij een Heerenveen-gast hadden willen,
dan komt hij. Dat regel ik. Ik ken dat regelen. Ja. Nou ja, wij hebben dat dus handen doen. Wij alle vertrouwen. Ja, maar net van in deze man die. In ons goede vriend en collega Roelof. wat Die irritant, eerst hè. om 22 december. We zien je nog een gast. Hij iets te de wand, 22 december. Die kan ons komen. Toen was het inderdaad deze manje. Maar Roelof zei, als ik dat regel, dan gebeurt dat. Nee, Ja. ik En dan zou zitten we vaak hier. een aflevering had ik zeg, zijn. geen Bernd Klaverboer? Van Overheem? Nee. Willems? Nee. Nee. Maar om Louis van Gaal even te citeren. Ben je nou zo dom of doe je alsof? Oké, maar goed. In elk geval geen Jereveen-gast. Nee. Maar we hebben toch al best wel lang hoe Jereveen hoort nou. Nou, ja. toch? Oh, maar we kunnen het seks ook nog wel even hoe jij er Dat dacht ik. Ja? Maar eerste stellingen. Eerste stellingen. En de eerste stelling die is verkeerd. Ja. Ook al speelt hij dramatisch. Isham Verra moet altijd in de basis beginnen. Ja, ik moet erop rondkomen. Ik zeg toch ja. Toch ja? Ja. Oké. Andor. Klaverboer. Die gaat nou zo vaak de fout in. Van de winterstop zit Andries Noppert weer op een goal. Nee. Nee. Roelof. Als wij een Jereveen-speler aan tafel hebben willen, dan regel ik dat. Ja. Als het wel even bij zitten van wanneer. God, wat irritant. Zelfs iets heel grappig vinden terwijl er geen reet van klopt. jongens. Wat Andor. een enorme Het liep prutsers. een wereldgoal, maar eens wie de goal van Tony Rulke een fout van de keeper. Nee. Nee? Nee. Geert, het duo Amova Baouf kan moeiteloos mooi in de eredivisie. Ja. En Roelof, de les is voorbij. Als wij de verwachtings drastisch naar onderen bijstellen, dan kan het voor Jereveen best nog wel een leuk seizoen worden. Ja, Ja, toch? ja. Dan wil je misschien zeg maar eerste van de Ja. rechterrietje of zo. Ja, dat klopt. Ja. Ja. Nee, maar dat is verslagdien van de wedstrijd van Jereveen PSV. Ja. En dan zit in de auto. En dan is naar het Abelense stadion. Maar wat voor gevoel. Oh, heb je wel zin in. Ja? Ik denk, Is het mogelijk? Misschien. Wie weet. Klein kansje. Het zou kunnen. En het is vaak wel leuke duels. Hè? Ik geloof van het boekje van Willem hadden we er natuurlijk nou net bij. Maar volgens mij van de laatste 12 keer dat PSV met 2 keer woen of zoiets. Ja, twijfeling wie het 8-0. Ja, maar vorig jaar weer die 1-0 voor Heerenveen. Als doelstel op elke optel zult wat minder werden inderdaad. Nee, maar dat wie kansloos uiteindelijk. Zo de eerste kwartier, 20 minuten hier niet echt wel het gevoel van dit wordt een wedstrijd. Heerenveen kreeg ik nog wel een aardige kans. Maar ja, die kans weer van Rivera. De verkeerde dus die man. ging in de net in. Maar hij het scoren, heeft hij aan mij verteld. Ja, Dat die is mij een praat. ik heb vreed ongeveer 3 kwartier in hallo Engels maar praten. Want zo, hij is geen een tu parles français. No. Ook niet een petit peu. Wel een petit peu. Oui. En zo, zien Engels is hij tussen wel aardig verbeteren. Want in het begin wie het haast net het wanden moest weg gewoon talk maar nemen. Maar nou gong dat wel aardig. Dus dat wie maar horten en stoten. Een heel leuk ventje trouwens, Max is hij echt. En hij is gewoon een hele Mooi mansje. Een mooi mansje. Mooi mansje. En dat weet ik wel. Ja. Maar hij is een liefhebber. En dat merkt van alles. Dus hoe hij er ook op praat. Hij zei ja, die goal komt wel. Die goal komt wel. Ja. Nou is het natuurlijk wel. Maar zien Engels is beter als zien effectiviteit? Ja. Ja? Dat waar ik wel zat te stellen. Oké. Ja. Nou ja, goed. Ja, ik vond het echt de eerste grote komst wie echt van Jereveen. Maar daarna wie het helemaal kleren. Hè? Nou, die 2-0 werd eigenlijk helemaal kleren. En toen in de tweede helft is er even een fase dat Sijk in het veld kwam. Toen kregen ze nog wat kansjes. PSV hier natuurlijk gewoon een rode kaart hebben. Hè? Zo simpel is dit. Die jongen Gubius werd gewoon deadline. Vind ik ongelooflijk. Dat zijn VAR daar dan net naar shot. Wie er wel boeten, hè? Wie krijgt boeten? Die 16 moet meter? 16 meter gebied, dus het weekend een penalty. Maar Nee, maar dan bemoeit de farmen net mee. Ja, Wolles erin. Wolles erin wezen, maar Wolles erin. hoe is VAR nou net op een lijn komen? Dat vind ik echt onvoorstelbaar. We hebben wel Patrick Inia en we zijn ze langs de lijn als Friesen. En assistent VAR wie ik nog Fries, Mario Dix. Maar hallo, het sloeg helemaal nergens op. Dat vond ik echt schandalig. Maar ja. Maar na ouder van de wedstrijd dan kun je natuurlijk altijd spelers onvreten. Dat weten we al hier. Hè? Dan is de wedstrijd kleren en dan moet je vaak via de persman. Moet je dan de spelers onvreten. Het leuke is, als de Roelof in een havel. Dan krijg je die. Dan krijg je hem. Dan krijg je hem. Ja. En Roelof, je hebt een paar vragen, Taret. Want er is een onderwerp, Roelof, wat hij heel bot wandel houdt. En dat is de uittrap. Nou, dat hoop ik De net heel erg uittrap aan. van Jereveen. Lees even nu. Nee, hoop je net heel erg dwaan, maar ik kreeg er wel een paar keer vragen hoor. En wel grappig dat ik hier met Robin van Persie ooit een keer hoorde. En toen ziet we in zo'n persmomentje te praten. Ik zie die microfoon bij en toen zei ik, hoe hebben jullie dat eigenlijk met die TOS? En die zei, nou ben ik niet mee bezig en dat zie ik wel. Maar ik denk, je moet er altijd in de tweede helft naar de fanatieke aanhang spelen. Dat is cruciaal. Volgens mij, ik ga er geen onderzoek naar doen, maar volgens mij levert dat altijd resultaat op. Gewoon naar positief. Nieuw-Noorda. Cambuur naar Demi zei, Jereveen naar Nieuw-Noord. Jongen van de 100 keer show je dat ik. Het gebeurt de kast altijd. Maar het voel me al een peker op dat bij Jereveen dat ze wisselen moesten van kant bij de uittrap. Jereveen speelt in principe de eerste helft bij Nieuw-Noord in de reg. Dus ik denk, ik kreeg nou weer via Messenger en Instagram kreeg ik weer wat vraagjes erover. Ik denk, nou, ik stel
even hebben we een interviewtje met Luc Brouwers. En ik stel hem toch even de vraag van Luc, hoe zit het nou eigenlijk met die TOS? En dan kwam dit antwoord. Ik vraag aan Berend, heb je een voorkeur van kant? Ja of nee? Wil je de bal, ja of nee? Wat is je voorkeur? Hij geeft aan, oké, ik wil die kant starten. Ik moet zeggen dat ik regelmatig de TOS win. Dus waarschijnlijk komt het daardoor ook dat het regelmatig niet bevalt. Ja, ik ben geen trainer, maar ik zou zeggen altijd de tweede helft richting Nieuw-Noord spelen naar de fanatieke aanhang. Dat is de eerste keuze. Ja, ik heb altijd contact gehad met de keeper, wie dat ook was. Omdat ik waarde hecht aan hoe hij zich voelt. En hij wilde graag de tweede helft met Nieuw-Noord in zijn rug. Ja, maar kennelijk is er dus een afspraak tussen Luc Brouwers en Bernd Klaverboer. Dit wil dus Klaverboer, dat is dus leidend. Maar is Robin Veldman daarvan op een hichte? Nou, ik hier dit interview met Luc Brouwers. Robin Veldman stier er al jonken toen ik dit onkaatte, toevallig. Dus Veldman kwam van mij voor de camera. Nou, dan praat je eerst nog eventjes gewoon over de wedstrijd. Ja, je wilde net al een grutpuntmaatje van een uitraap, want ja, boeien. Maar het werd wel een beetje een grutpunt, maar dat... Omdat ik trofreetje moest, omdat er maar net een duidelijk antwoord uitkwam. Nou ja, dit is het stukje wat er uiteindelijk bij Robin Veldman hoe die uitraap wel uitkwam. Op dat moment heb ik daar geen invloed op, want het gebeurt. Het is een afspraak die we wel gemaakt hebben, maar ja, nogmaals, het zijn volwassen mensen en die hebben daar de afspraak gemaakt en dat ga ik zeker wel even bespreken. Maar op dat moment kan ik dat niet meer verwijden. Ik kan niet tegen de scheidsrechter, we doen het toch anders. Nee, dat snap ik, maar ik heb van tevoren toch zien of je er afspraken. Maar goed, we werken met volwassen mensen. Dan moet ik gaan alles voorkouwen. Dit is ook een gevoel bij Luc, een gevoel bij Bernd. Nou, die spreken dat uit en die maken deze keus. Nou, dat gaan we wel bespreken, want ik was niet op de hoogte hiervan. Ja, en toch vind ik dit raar, dat de trainer je net van op een hichte is. Ja. Toch? Ja, voor mij heeft het nooit een punt van discussie geweest. Je wint de TOS, dan speel je met de fanatieke aanhang in de rug. En waarom? Dan Maar de Kisterek, voor de visie van Klaverboer valt ook wel wat te zeggen. Een jonge keeper, nog net zo lang zit onder de lotte. Dit we zien of de wedstrijd sinds ik te holen dat hij in de Eredivisie bij Heerenveen keepte. Als hij Betterfield, meer Dutsenfield, dat hij de eerste helft met de fanatieke fans in de reg speelt. En dan kun je zo'n jongen daarmee helpen. Waarom zoen je dat dan net wel? Daar stelt er wel wat voor te zeggen. Twee dingen. Ik bedoel, ik ga net hoe de keuze en wat het beste is. Nogmaals, ik ga net onderzocht van wat nou de beste optie is. Maar gevoelsmetig zoest inderdaad, ze is het tweede helft naar de fanatieke fans. Dat werkt. Ja, maar het gaat meer om het feit dat ze het van elkaar net weten. Nee, precies. Ja, daar zie ik een beetje in. Dus er is niet kennelijk net een verste afspraak tussen Brouwers en de trainer. Die zegt van oké, als ik de TOS win, doen we dat. Nee. En volgens mij is die afspraak er wel. Want als ik Veldman zei, dan is de afspraak dat ze de tweede helft naar Nieuw-Noord spelen. Maar haar Brouwers en Klaverboer een horenafspraak. Ja, Precies. ik heb van de morgen nog een bellen met Robin Veldman, want dat was me maar net duidelijk. En zo, dat is best wel lastig als journalist. Want aan de ene kant denk je, ik wil net al te vol een grutpuntmaatje van een uitraap. Maar omdat er zo vol onduidelijkheid in stier, ga je er toch verder om praten. En daar rekken die wel een beetje geïrriteerd door. Dus ik bel hem toch nog eventjes. En de afspraak is wel dat ze... Het uitgangspunt is, ze spelen de eerste helft met Nieuw-Noord in de reg. Dus spelen de tweede helft richting Nieuw-Noord naar de fanatieke aanhang. Dat is de uitgangspunt. Alleen, en hij zei, daar kan ik ook wel een beetje inkomen in dit geval, in de wedstrijd in PSV. Gewoon ben wij in eigenlijk alle thuiswedstrijden gelijkwaardig of beter dan het Chimp-stander. Bij PSV is dat net zo. Dus kun je me ik wel voorstellen dat je de eerste helft juist richting Nieuw-Noord spelen willen. Dat je erop klappen willen. Om samen misschien een oerwicht te creëren. Nou ja, dat bied ik er echt. Nou, dat is ook wel wat voor te zeggen. Goed zo, rollen we dit punt op. Want we hebben het over heel lang over de uitraap gehoord. Ja. Dan is het echt nog vervelend nice met Daan Visser, de middenvelder van Cambuur. Ja, nou ja, dat is natuurlijk van het weekend al. Maar we hebben het hier de oranje weekend echt meerdere keren nog aan. Hij hier wat een oortraject, omdat zijn kruisbaan skiën misschien wel bleek de tat te vallen. Heel, Ja, maar dat wie het verhaal. dat wie het verhaal. Het lieke goed. Ik ga daar een paar keer mijn gewichten in de gong zoen. Dat ik denk, nou, die is net, die had net een kruisbaan afgescoord. Want ze fanatiek wie dit wanden. Hij wie weer op het veld, waard optraint. Maar het is toch gebeurd. Het is toch misgong. We toch hij onder het mes mast. En dat is Oorweekelien nou gebeurd. Maar als gevolg dat hij in ieder geval de komende jochen wat hebben we nou? Telefoon. Hey. Telefoon. Goh. Nou, hallo. Ja. Hallo, met wie hebben wij het genoegen? Ja, hallo, met Daan Visser. Hey, dit is Daan Visser. Verrassend. Dag Daan. Weer een toeval. Ja. Ja. Hey, Daan, vertel eventjes, hoe zit het nou, Kreek? Want in die uitwedstrijdje Rode JC best op blessure rekken. Door wie de wolken liep de angst van een kruisboomblessure. Daarna liegen de keer weer tat te vallen. Maar nou is het toch dus weer misgegaan. Vertel even hoe het nou zit. Ja, nou ja, klopt. Inderdaad, tegen Roda viel ik uit.
En toen het was wel echt ook een moment maar dat je je kruisband kan afscheuren. En daarna wees eigenlijk ook alles op een kruisbandblessure. Dus de volgende dag MRI gemaakt. En daar was eigenlijk niet echt een duidelijke kruisband te zien. En met alle andere dingen zeg maar, die er aan mijn knie te zien waren, vocht en instabiel en zo. Heeft toen die chirurg gezegd van nou, ik denk dat je een kapotte kruisband hebt. Dus toen was dat ook naar buiten gebracht en dan was mijn seizoen dus klaar. Alleen toen een week later ging ik naar de chirurg waar ik geopereerd zou worden. En toen ontstond er enige twijfel van misschien is het toch niet gescheurd. En ik zou het eerst gaan proberen om op te trainen. Dus toen hebben we dat gedaan, eigenlijk ruim een maand. En dat ging ook heel goed. En we waren zelfs weer aan het kijken van wanneer ga je weer voetballen... en wanneer ga ik weer meedoen met het team op de training. En toen had ik inderdaad weer een moment dat ik er echt doorheen zakte. En toen zeiden we ook wel tegen elkaar van dit is nu... zelfs met warming, het was in de warming-up vorm was het... is het wel duidelijk dat het niet sterk genoeg is. En toen hebben we dus gekozen dat ik toch die operatie ging doen. Ja. En nu ben ik geopereerd aan mijn kruisband. Ja, maar dat is nou al geopereerd, hè? Daar is de operatie al achter de rug. Ja, vorige week vrijdag. Oké, maar dan is in eerste instantie heeft ze die wel een beetje valse hoop, joen, dan lijkt het mij. Ja, ik wist wel dat ik geen zekerheid had. En dat het gewoon proberen werd om te kijken hoe het zou gaan. Dus echt valse hoop was het niet. Maar ik had wel natuurlijk de hoop dat ik weer zou terugkomen. En dat is niet gelukt. Maar dan diep in die hart, als de ervaringsdeskundige, en ik ben het ook, want ik heb ook een kruisbaan aan dan weet je, denk ik wel, dit is goed fout. Dat mag toch ook gewoon, had dat gevoel. Ja, na Roda had ik dat zeker. Toen was ik ook wel van overtuigd dat het mis was. Alleen, het ging heel snel weer heel veel beter. En ook qua vertrouwen zat het best wel goed. Dus dat vroeg ik wel mensen aan van, voelt het goed? Ik zei, in principe, ik doe allemaal vormen en sprongen en zo. En ik voel niks. Dus ergens was er wel twijfel, maar niet als ik op het veld stond. Nee. Dus ik dacht, zolang dit goed blijft gaan, waarom gaan we niet elke keer een stap verder? Nou ja, de hoop doet leven, dat snap ik. Maar hoop is ook uitgestelde teleurstelling en daarin staat je gewoon, hè? Ja, nu is het natuurlijk een grote teleurstelling dat het seizoen klaar is. En dat is wel pijnlijk, maar ik moet er gewoon nog een keer dat hele herstel doormaken. Ja, Ja, maar dan zei ze nog een keer, Daan. De herst het een keer Jeddehoorn. Dezelfde knibbel. De herst sowieso vervelende jaren op privé met achter de reg. Dan komt dit, best een klap doorheen. Hoe dosto dit mentaal? Ja. Ja, ik wil niet te veel in de slachtofferrol kruipen. Maar er zijn natuurlijk wel veel dingen een beetje misgegaan de afgelopen jaren. Dus hoe ik het mentaal doe is gewoon rustig doorgaan. En wat er op mijn pad komt, zo goed mogelijk proberen te doen. En voor nu is dat gewoon weer dat herstel met 100% inzet doen. En ik maak me wel enigszins zorgen natuurlijk over die tweede keer mijn kruisband en dezelfde knie. Maar ik ga er gewoon alles aan doen om weer terug te komen. Ja, ik lees ook dat de kans op herstel na een tweede kruisbandblessure minder groot is dan na de eerste keer. Is dat bij jou specifiek ook zo? Heb je daar wat over te horen gekregen? Nou, ik heb geen percentages of iets. Maar die chirurg heeft wel tegen mij gezegd van goed, je kan gewoon prima terugkomen. Maar dit zijn wel ook gevallen dat wel zeg maar, je carrière kost. Ja. Nou heb ik nog niet echt een hele lange carrière gehad. Maar goed, jullie begrijpen denk ik. Ja. Het kan wel zijn dat dit wel een probleem gaat veroorzaken. Maar er is ook gewoon een goede kans dat ik gewoon weer terugkom. Gelukkig, nou daar hopen we dan maar op. Een heel soort sterkte daar, een heel soort absoluut. succes, maar die herstel. Maar kunnen we nog één ding checken? Want we hebben daar natuurlijk nog in de podcast. Dat hebben we nog net Jeddehoorn. We hebben wel dus de ontdekker eigenlijk vandaan hier rond tafel. Kunnen we dat verhaal nog even verifiëren? Even Geert Jelle de Vries. Daan, Geert Jelle de Vries, klopt dat? Is dat inderdaad de ontdekker? Degene die daar als een van de eerste traind had vroeger? Ja, nee, dat klopt zeker. En wie is een goede trainer? Zeg nee. Daar heb ik goede herinneringen aan. Ik voetbalde toen samen met zijn zoon Thomas. En toen was hij mijn trainer. En ik heb niet heel lang bij Sneeuwswart gevoetbald, want ik ging al snel naar Cambuur. Maar in de jaren dat ik daar gespeeld heb ik daar goede herinneringen aan. En ook aan Geert Jelle in die tijd. Maar dat is net een heel soort van Geert Jelle leer, toch?
Jawel. Oh, wel. Jammer joh. Die heeft alles bijgebracht. Oké, nou ja, nogmaals een heel soort succes. Daan. Zet Succes hem op. Daan, Ja. klap erop Ja, jongen ja, en man. veel sterkte gewenst. Oké, bedankt. dankjewel Daan. Hoi hoi. Hoi. Ja, het bleef toch een beetje een raar verhaal. Hè? Dan ben je geblesseerd, dan Ja. denk je kruisbaan, dan ben je 2 maanden verder en dan ben je... Ja, wat Henk de Jong toen zijn had, is dat omdat hij al een keer aan de kruisbaan opereren is, wordt er dan een scan maken en dan kist dus net goed zien hoe die kruisbaan erbij leidt. Dat komt dus omdat hij een keer eerder geopereerd Ja, is. dat, ja. Nou ja, dat schijnt het te wezen. Dat of schijnt die En daarom onwist zeg het ik te hem wezen. zelf wel dan, hij heeft het volgens mij zelf, moet hij het in de gaten gewoon hebben. Want zo'n kruisbaan, dat is, ja, het is net te beschreeuwen als het net zelf gewoon hast. Maar dan wist dan echt van, oh jee, dit is echt helemaal foute boel. Maar nooit hij net meer in actie komt, jongens. Hellet kan u nog een vervanger. Daar ging ik wel vanuit. Ja. Nee, ik heb nou, toevallig heb ik een gesprekje gewoon met de man die het belast is met technische zaken in de Raad van Commissarissen. We kennen Bert hem allemaal, Hollander. maar Bert Hollander. Ja. En ik heb Bert de vraag gesteld, zie je hem nog wat in de winterstop? Wij zoeken een 6. Een 6. Ja, En dus de ik vorige wacht, keer het had Lars antwoord is Lamboy ja. hier aan tafel zitten en die zei van, dat werd van alle gedachten een zweet. Die had ze een paar keer Westen. Dus ja, dat denk ik ook. Slaan naar de potentiële Zweedse nummer 6. Ik heb een paar naam inderdaad. Doe maar even, is het dat? Nou, dan mag ik Achtige naam? even niet in de archieven ziekje, want dat je het al van dat toen Daan blessure rekken. Maar ja, Soeren zult voortgaan, het geen perspectief. Hoe groot is die kans dat hij in de winter al voortgaat? Ja, verwacht ik vrij groot. Ja. Ik denk vrij groot. Ja, dus dan heeft Jochem Nap, dus daar maakt gewoon een 6 bij. Dat had verleden weekend in Helmond Sport ik wel zien litten. Dus reken je maar op inderdaad dat ze weer met een Scandinavische verrassing komen. Oké, nou helder is dat ik weer duidelijk. Nog even weer waarom naar Heerenveen. Even over Bernd Klaverboer, want even kritisch. Ja. Bernd Klaverboer. Ja. Ze winnen allebei, de beide goals van PSV, allebei de houdbaar. Ik vond die eerste is natuurlijk zijn Utrecht gewoon net goed. Maar leidt dat om nee. Klaverboer of Ja. om Willemsen? Ja, goeie vraag. Nou, Ja, het heeft zie mij je wel. leidt om Klaverboer. Nou, dat weet ik de niet. trap kwam natuurlijk net in de buurt van Willemsen. Nee, Nou, Nou, een paar meter. 2-3 meter. Ja. Want Willemsen, die makken... Heeft geen uitschuifbeen, dat was Jimmy Knecht. Nou, die stapte net echt in, zeg maar. Nee, Dus, klopt. maar ik vind het te makkelijk om deze voor 100% op... Nee, net 100% vind ik net. met Nee, de andere vind ik- eens. Ja, maar daar begint het toch. En nogmaals, de goal van Veerman. Veerman shit hut, maar wel jocht op hem al. En hij doet naar achteren daar. Dat vond ik wel een beetje een raar moment. En dan was hij door die twadde. Die is denk ik niet houdbaar. Daar mag je wat geluk mee hebben. Nou, dus hij gaat door de voeten heen. Ja. Ja. Dat Ja, zeg bij de ik, eerste ja. peer. Ja, maar de just Dat toch is hè, net die iets Mats Rots van Twente, die maakt het een identiek doelpunt eigenlijk. Ja. Die zit ik van een hele vierde hoeken, zit hij hem toch binnen. Maar dan is dat de- is zulke lastige bal. De Ja. reactievermogen wat dan zo snel wees, dat kan eigenlijk net. Maar bij die van Veerman denk ik dat ik. Maar daar is dan wel voor. Hier is die reactie net eventjes iets beter wezen. Maar Nou ja, goed, maar ja, vind ik het moeilijk, staat er hè. gewoon. Hij had er nooit een 0 houden bij Heerenveen. Maar nop het vorm ik net, hè? Nee, ik net. De 8 seconden regel van FC Utrecht. Ben ik net vergeten. Nou, dit is in PSV. Ja. Ja, ik vind... Wat was betogen, Arjen? ja, want ik vind dat het vrij duidelijk ergens een takje is. Die stelling die is hier is. Maar Nou ja, Veldman ik gooi een balletje op. en zijn technisch En ik vang hem zelf weg Maar weer. je kijkt nog. Net elke keeper doet dat. Ties de Lund zei hij nog van in Nijsmakers maar zo een presentatorrol vervullen. En net volle meaning. En nou doet hij hetzelfde. Nijsmakkers, wat is dat? Dat is een topprogramma op elke vet jong. Oké, jongens, we Ik- dwalen al. we dwalen Maar wat al, ik we dus dwalen zeg al. wel Te zien is als- Veldman die kiest, Spotify? nou ja, maar in regel, of, maar bewust kiest hij voor Klaverboer. Ek vanwege zijn voetballend vermogen. Die zei erbij, Veldman, als hij eens een keer op zijn bek zit. Oké, dan bleef ik achter hem staan. Ja. Nou ja, dit is dan voetbalfout. Er wordt van hem vregen dat hij vlug die bal uitzet. Nou ja, die is net hier al goed. Willemsen, hier direct meer dwang ken. Ja, dan ga je net... Maar ik heb wel een beetje Type Arie Maai slachtoffer. in die zin. Had Klaverboer al punten pakt van Heerenveen? Het antwoord is nee. Hoe hard is Klaverboy, jongens? Jochentje. Nee, twee kanten werkt het op. 20? Ja. Talent, ja. Talent, ja. Ik kan zelfs zijn. Ik denk zelfs dat deze jongen ooit misschien wel in de Europese top te landen komt. Dat zou goed, vind ik hem. Jongen Oké. eigen. Maar had hij het nou op dit moment, als ik gewoon de wedstrijd in Bishoga, had hij al punten gepakt? Dat heb ik goede reddingen hoor. Feyenoord bijvoorbeeld heel goed. Verlenzen wel, maar oké. Het heel soort goede dingen zal litten. Maar hij had natuurlijk nou... Die gelijk, toch? Fijn. Nee, die Petrov toen die rode kaart Oh van ja, Flens ja. met toch. Hij had natuurlijk wel een paar cruciale momentjes nou gewoon zo langzamerhand. Nou ja, Arjen had het opneemt. Ja, maar dat Daar mogen we wel constateren, iets kritischer naar kijken. Oké, Maar hij moet wel blijven staan. dat zou ik zeggen. Ja. Dat constateren, dan moeten we dan zeggen, hij moet er weer uit. Of wat is Nee. dat? We Vind ik letten nog net. even stil. Als je- Hij ik vind mooi tot en met de winterstop, maar die gewoon Je zegt stelen. het ook on Nicolai. Wist wel, die keept er bij Sparta de pan van dak. Die gaat naar PSV. Die zit alleen maar op de Op de bank. bank. En die maar één keer met jong PSV keeper. En nou,
Traaienbal. Hij schudt er al net goed uit. Nee. Ik denk dat ritme echt voor een keeper zo belangrijk is. En nou het Klaverboer dus overwedstrijden op goal stien. Dus hij begint dat ritme al wat op te bouwen. Maar je moet hem ook die kans nog, Jan. Je moet hem die net nou al heljen. Oké. Hij gaat trouwens na de winterstop graag een keer in de podcast komen. Bernd, Ja, heeft dat regeld? Hij regelt. Nou ja, ik zeg het altijd, maar dat heb ik al. Ik heb al via de persman van ja, maar Jereveen. als je een gast in de podcast hebt willen, van Heerenveen, vreeg je dan Roelof. Nee, maar die regelt dat. Hè? Die regelt Maas dat. Willemsen, wil Maar ook een goed, maar Noppert, of nee, Ben Klaverboer, die jouwen dus nog een kans, hè? Die mag dan steen blijven. Maar wat doen we met het klapblok van Willem Vermeldvoort? Maar als die statistiekjes, want Vlien Wiekers ziet Willem Vermeldvoort hier. En die zei van, nee, pak je zoen, Cambuur wint net. Nou, we hebben Cambuur zoen, weer een uitstekende wedstrijd, toch? Zien FC Den Bosch. Ja, ik ga pakjes doen. Ja, de eerste in pak. Een mijter en een reerde jurk. Ja, ik heb fantastisch daar. Ik heb wel weer iets. Ik volg dat dan wel op afstand. Dat denk ik 2-0. Kat in bakkie. En dat is het dan toch weer niet, hè? Nee. Wilt het toch weer de ander. Wat toch is er alles, jongen? Ja, het wie zo goed. Het wie echt heel goed. Het wie goed, eerste hè? jaar hoor. En Ja. het dingste inderdaad, nou, dit wordt Varretskoff nog 3-4-0. Ja. En dat zou echt compleet terug wezen. Maar dan wordt het toch weer FC Den Bosch wordt sterker. Nou, dat voel ik net in je sasseer. Maar ik vond Cambuur wat makkelijker. Amova die is onder weerstand is hij top. Ja. Maar altijd wat te makkelijk wordt voor Amova, dan wordt hij ook heel wordt hij makkelijk. echt heel makkelijk. Wie? Amova. Jammer. Wat jammer. En dat kwam je dat al ja. En met alle respect, als Jochem Nap, dan hakjes begint het dan. Ja. Maar Jochem net wel. Maar Jochem net wel. Jochem net Jochem wel. had wel gewoon even bij zijn taak blijven en tegen ik ben een saais, waarom steen ik daar? Juist. Net om hakjes te Jochem nog Hap even is nog die- geen Davisser. Nee, die assist van Ishem Ferra. Ik dacht eerst van geweldige assist. Dat was mijn allereerste gedachte. Maar die Jos Beck, die stap ik gewoon helemaal verkeerd in natuurlijk. Nou, die wil Geurstrand boetenspul zetten. Ja, maar Maar- dat is Beetje laat. Beetje Hij laat. was wat laat. Ik vond het alsnog hij echt wel een mooi. piekfijne assist. Kijk, Ja, en Nou jongens, we Hij hebben wil gewoon ons een nog- enorme fout van die Jos Beck. Hij wil Maar ons goed, nog gewoon komen, hè? Als hij niet net stapt, wie die paas nog gewoon kan. Nou, dat denk ik net. Maar goed, Ishem Ferra, die zit een beetje in een wak. nou, qua spul wie er minder beslissend. Nou ja, de eerste weekend van de competitie Ja, wie die echt heel goed. sensationeel. Ja. Wie die sensationeel. Ja, dit Dat koers die voorspellen. vorm had hij dus nou net meer. Nee, dat koers voorspellen. Maar deze assist wie wel weer prima. En dat is ook weer, maar ik zei, mag hem steenleden? Ja, mag hem steenleden. Want hij heeft briljante momenten. Het hij elke wedstrijd vol. Het is minder dan in het begin. Nou ja, maar en soms dan... Ik heb ook wel eens laatst een keer een hele held. Hij heeft hem nooit jongen. Dan denk je, ach, nou wil het toch wel meedoen. En dan krijgt hij op zijn kloot in een rust volgens mij. En dan just hem in de tweede helft actiever worden. En dan blijkt dat hij toch wel weer belangrijk is. Even jaren naar Henk de Jong, wat die zei uit de rol van Ishem Ferra. Dit zijn unieke spelers en daar mag goed op passen. En die kerst ik samen kapot maatje. Maar dat mag niet waar, want dan helpt het allermooiste voetbal wat er is, helpt eruit. Hij doet net alles goed. Hij hier letter die bal gewoon binnen zitten, maar dan wordt het te hut. Nou, ik denk even met mij zitten van de week, maar gewoon op die jongens goed passen. En dat doe ik met iedereen trouwens, hè. Maar je moet voetbal herkennen, dat vind ik mooi. Dan komt er naar die ta en dan zei hij er merci beaucoup. Merci beaucoup, coach. Ja, mooi. Ja, mooi. Ja, want Henk Kaap, voor de duidelijkheid, hij na die assist rent hij naar Henk de Jong Ja. daar en jouwt die Henk de Jong groep. Dus vandaar daar we toch even in. Vandaar. Nou goed, Sinterklaas hebben we hoorn. Daar heeft het Sinterklaaspak uit. Het is haast Kries. Hij heeft de Kries bij hem al in de hoes. Nog Ja. net. Nog Ja. net? Ja. Ja, wij weg. Geert, nee. Ik ben ook wel benieuwd dat Johnny Jansen in Bali, had die al die Kries bij hem steen heeft. Even bellen met Bali, jongens. Ja, dan Gooi ben hem je er maar wel. in. Ja, dan- Goeie vraag. Ja. Johnny dan Ronnie di Bali. Dag Johnny Jansen. Hey, goeiedag mannen. Goeiedag. Goeiedag. Hoe gaat het? Ja, het gaat goed. Ja? Het gaat goed. Wat hebben we een goede Ik ben in verbinding, jongen. Nederland, dus dat bevalt het wel. Ja. Wat zei je nog een keer? Ik ben in Nederland, dus dat is dikke prima. Oh, ik dacht al, wat klinkt zo dichtbij? Wat hebben we een goede verbinding? Maar Nu dat al is- ontslagen? Nee toch? Ach. Grapje, Johnny. Grapje kun je van me hebben toch? Ach. Zo makkelijk, hè? Nee, maar de Ja, beste... van jou wel. Van jou wel. Dankjewel, Johnny. Ja, ja. Nee, maar de beste peerdagen waarom in Friesland. Hij een peerdagen vrij kregen? Ja, wij zijn met de kerst, dan spelen wij gewoon. Dus, en ze hebben daar nu Sea Games. Dat is een soort, dat is Olympische Spelen voor in Azië. Dus
Er zitten 3 jongens bij het nationale team van ons. En dan hebben we vanuit daar 3 weken geen competitie. Oké, ja, want je woont de laatste wedstrijd woon je van Borneo. Dat wie de koprinner, die hier nog geen enkele wedstrijd verlen. Dat wie denk ik dik feest dan bij hem in Bali. Ja, dat werd heel goed ontvangen. Ja. Dat was super mooi. Ja, het zijn allemaal van die mooie tochten die je maakt. Hè? Borneo, we waren daar 3 of 4 dagen waren we daar. Ja, en als je dan dat werd niet verwacht dat we daar zo even zouden winnen. Ja, dan wordt dat wel. Laat ik het zo zeggen, dan is iedereen happy op Bali. Happy op Bali. Ja, want die weekend ervoor speel je met 0-0 liedje in de noemer lijst. Dus ja, het is dus wat dat betreft lieken wisselvallig als bij Heerenveen. Ja, zo zou je het kunnen zeggen, ja. Ja, deze wedstrijd ook die we speelden, die we dan gelijk speelden, die domineer je gewoon de hele wedstrijd. Alleen bij ons is het wel het probleem dat we gewoon moeilijk scoren. En dat is jammer. Ja, want Jim Stinnen op het over de plak, ben je een beetje tevreden, maar Jim? Nou, ze zijn wel tevreden, maar bij ons werkt het heel simpel. Je hebt zeg maar de eigenaar, dat is Pieter Tanouri, en Jabez Tanouri is zeg maar onze algemeen directeur van de club. Ja, en die zijn al heel blij met wat er gebeurt op dit moment bij de club. Want we hebben gewoon dingen veranderd. Alleen, het is ook heel simpel. Ze zeggen ook gewoon van, je moet ook punten scoren. Nou ja, dat is waar het eigenlijk ook alweer om draait. Ja. Ze hebben wel plannen om te zeggen van, we moeten even investeren in de jeugd. We willen zoveel mogelijk locals ook opstellen. En ondertussen zeggen ze ook, ja, maar je moet ook winnen. Ja, ja. Dat gaat op dit moment niet helemaal samen. Dus als je kijkt naar de begrotingen, bijvoorbeeld. Wij hebben de vijfde begroting van het land. Alleen in de breedte wordt het gewoon zeg maar, goed geïnvesteerd. Maar je haalt er niet de absolute toppers binnen. Ja, en die spelen toch bij de andere clubs waar ze gewoon in die zin veel meer betalen. Zoek je nog een scout? Ja, heb je tijd? Ik bied me bij deze aan, Johnny. Als jij een verblijfplaats regelt in Bali, op Bali. Ja, dan wil je dat wel doen. Ze willen me hier toch niet, ze missen me hier toch niet. Dus... Nee, wij niet. Nee. Johnny, wij willen jou wel betalen om Roelof over te nemen. Goed zo. Bij deze geregeld. Nou, stap morgen met het vliegtuig. Ja, maar wanneer is dat weer naar Bali dan? Ik ga morgenavond vliegen weer naar Bali. Oh, oké. En mij, Ronnie Pander en Jeffrey Talan. Ja, en dan gaan we met z'n drieën vliegen we weer terug. Dat is nog, Johnny, want de laatste keer dat we maar die bellen hadden, dat is alweer even Lien. Daar had het natuurlijk verteld, de koers maar de wetterscooter, koers naar je trainingsveld. Is er in de oren man nog iets gebeurd waarvan zij zegt, god, dat is leuk, dat is bijzonder, dat heb ik meemaken, wat leuk is om te vertellen? Ja, wat gewoon heel bijzonder is dat... Kijk, als voetbalclub dan en Bali United en je moet naar het vliegveld toe. En wij zitten op een eiland waarin op een gegeven moment zitten we op de snelweg en er staat een file van, denk ik, van 6, 7 kilometer. Ja, dan gaat bij ons de hekken open en dan gaan wij gewoon op de andere kant van de snelweg rijden. Met politie ervoor. Gewoon volledig tegen de stroom in. Alleen maar die file te vermijden. Ben je gewoon spookrijders, maar de politie ervoor. En alles komt, dat is echt bijzonder. Het komt vol op je inrijden. Zien zwaailichten, ze gaan allemaal netjes aan de kant. En we kunnen gewoon doorrijden richting die file voorbij. Gaan de hekken weer open, om het zo maar te zeggen. En dan rijden we weer gewoon de normale route op de snelweg naar het vliegveld toe. Maar als er ook maar wat gebeurt, dan wordt het gelijk opgelost en desnoods dan gaan we spookrijden. Ja, als je dat dan ziet, joh, dat is echt heel bijzonder. Ja, ik heb nog één vraag, Johnny, want wordt er bij je al praten over contractverlenging? Ja, dat is misschien wel een leuk verhaal. Na 10 dagen belden ze me op, toen wij daar zaten, van we willen je contract openbreken. Net 10 dagen al. Ja, en ik zei tegen hem, maar we hebben nog geen competitiewedstrijd gespeeld. Ik zei, op basis van wat dan? Ja, nou, maar jullie veranderen de club. Jullie zijn met nieuwe dingen bezig waar wij hier helemaal niet gewend zijn. En er wordt zo goed op gereageerd. Dit willen wij doorzetten. Nou, ik zei, hartstikke goed. Maar ik zeg, onthoud nog wel. Ik zeg, we hebben nog niks gedaan met elkaar. Hè? Nou ja, die hele voorbereiding wonnen we alle wedstrijden. Nou, in de competitie, daar merken we gewoon dat het wel wat lastiger gaat. Dus op een gegeven moment zeiden ze ook van, ze hebben wel aanbieding gedaan. En wij hebben weer een tegenvoorstel gedaan. Maar goed, dat kwam eigenlijk, laat ik het zo zeggen, kwam gewoon in de koelkast te liggen. Want we vergaten ook wel een beetje om punten te scoren. Ja, dus we hebben in die tussentijd wel weer gesproken met elkaar. En eigenlijk is het zo dat zeg maar de voorwaarden, zeg maar, die zijn allemaal al besproken. De eigenaar zegt van, je moet gewoon punten scoren. En als je dat gewoon doet, dan willen we heel graag met je verlengen.
Nou, en ik heb gezegd van, dat is hartstikke mooi. Ik zeg, ik ga niet alleen maar verlengen op basis van het salaris. Ik wil ook gewoon dat we echt een plan maken voor de toekomst. Maar dat zal er wel lastig worden, omdat het ook gewoon heel opportunistisch is. Ik bedoel, want we hebben wel iets van, we zouden wel het AZ van Indonesië willen worden, hè, met het opleiden van eigen spelers. Want ze hebben gewoon een goede opleiding. Maar dan eigenlijk als jij 3 keer verliest achter elkaar, dan komt het gelijk in de prullenbak te liggen. En dan gaat het maar om één ding, je moet gewoon winnen. En dat is wel een interessant proces. Dus die contractbesprekingen zijn zo goed als gedaan. Alleen nu gaat het gewoon puur om punten scoren. Precies. En als je hem dat doet, dan leidt ik gewoon een nieuw contract voor je hem kleren. En dat is toch ook wel veriepen. Daar sta ik wel voor open, maar ik ga dat niet ten koste van alles doen. Ik ben nu 1 jaar, dus laten we zeggen, dit jaar gewoon normaal afmaken. En dan heb ik het gezin, dus mijn vrouw en mijn dochtertje niet bij mij. Nou, dat ga ik niet nog een jaar doen. Dus dan zullen we met elkaar in overleg gaan. En dan komen Sharon Lois, zoals het nu lijkt, naar Bali toe. En dan gaan we met z'n drietjes daar wonen. En dat is wat ik wil. Ja. En ik ga niet nog een jaar als we niet doen. Nee, dat snap ik. Dat snap ik. En dan kan de Kriesbeem gewoon op Bali staan. En net 1 op Bali en die worden in Noordwolde. Of wat is het? Juist. Noordwolde. En zoek je dan ook nog een au pair? Want misschien wil Arjen de Boer dat wel. Nou, weet je wat we doen? Dan komen jullie er gewoon allemaal over. Ja, podcastje op Bali. Hartstikke gezellig. Dat lijkt me een goed idee. Ja. Johnny, een heel soort succes en een goede reis weer naar Bali en punten pakken. Ja, dank jullie wel, mannen. En jullie heel veel plezier daar. Goeie kerstdagen. Hoi. Goeie feestdagen. Ja, want de eerste trainer, Kluivert is natuurlijk al wie de bondscoach. Die had de dien kreeg. Maar Peter de Roo, wie van de noemer Last werd Bali United 0-0 zien spelen. Ja. Dat wie de club van Peter de Roo. Ja. Die had ik al dien gekregen. Ik al. En Pieter Huistra zit er dan wel, toch? Pieter Huistra weet ik eigenlijk net. Nee, die zit er net. Ja, die hier een club, dat weet hij ontslaan. En volgens mij kreeg je Roy Hendriksen, die zit er. Roy zit er. Pieter Huistra zit er in. Ja. Goed, verleden week, even wat oors. Toen hingen we voor de allereerste keer de vraag van Gerald. De vraag van Gerard van der Belt. Ja. En eerlijk is eerlijk. Ik wist hem wel. Maar het was wel echt moeilijk. Willem, geen idee. Nee, die alleen maar veldballen. We hadden wie de vraag net. Nee. Maar dus weer echt een moeilijke vraag. Een pittige vraag. Ja, maar goed, jongens, in de hekkongsing. Tuurlijk. Gooi maar in. De vraag van Gerald. De vraag van Gerald. Hij is veel te moeilijk. Maar wel leuk. De vraag van Gerald van den Bijl. Ja, Gerald, toch weer een klacht van de man om tafel. Ze vinden die vragen nog altijd te lastig. Ja, maar ik ga mijn niveau niet aanpassen aan de man aan tafel. Dus we gaan gewoon verder op mijn niveau. Zullen we dat doen? Zeker. Hast er nog een? Ik heb er nog één. In 1987 speelde Cambuur de legendarische beslissingswedstrijd tegen DS79. Iedereen kent het nog. 14.000 mensen in het stadion. Dat is heel lange tijd de meeste aantal toeschouwers geweest bij een wedstrijd van Cambuur. En recentelijk tegen Den Haag hebben we het record van bijna 15.000 verpulverd van die wedstrijd. Maar het was een iconische wedstrijd met in mijn beleving ook een iconisch elftal. Als ik een team moet noemen wat voor mij echt het Cambuur elftal van de eeuw is, dan is dat het team. Omdat het allemaal iconische namen waren, mooie spelers uit de regio. We hadden Dick Bults, Henk Koetje, Johan Grote, Bert Hollander, onze eigen Bert Hollander, Gerard de Haan, Gebroeders Alma. Allemaal mooie regionale spelers. Maar ook Kalle de Leeuw, Mark Payne en Fred Grim. Dus dat is voor mij het ultieme Cambuur elftal, met misschien wel het ultieme Cambuur wedstrijd, die we wederom met een trauma uiteindelijk niet promoveren. Dus dat past helemaal bij Cambuur. Dus dat is een iconisch elftal. Fred Grim keepte dat jaar de meeste wedstrijden voor Cambuur. En dan nu de vraag, wie keepte na Fred Grim dat seizoen de meeste wedstrijden voor Cambuur? Nou, laten we beginnen met Roelof. 1987, ik wie fjouwer. Ja, nou, is dat een excuus? Weer geen vraag over Heerenveen. Verwacht er zo een vraag van Gerard van der Belt hoe Heerenveen? Nou, ik vraag, ja, eigenlijk wel. Want de Doog had die rubriek betacht, dus dan neem ik gewoon dat hij gewoon ene week Heerenveen vraagje, andere week Cambuur vraagje. Nee, Gerard van der Belt stelt vragen. We hebben het zo lang hoe Heerenveen horen. Maar zal ik dan een rubriek maken maar Heerenveen vragen? Als het in regeling is en... Dat ken ik. Dat kist al. Ga ik al bewezen. Nee, dat is toch net bewezen. Dat is vooral roppen. Maar goed, antwoord op de vraag. Andor? Ik wie er niet eens.
Nou, Geert. Wat weer de vraag precies? Want ik lig Hallo, in Willem. kloot van Nou je. ja, gewoon een jochetje zo'n 80. Ja, dat weet Erik, maar... Precies, in de wedstrijd in DS79 stiet Fred Grim op doel. Ja. Maar die had ongeveer die orenkeeper, waar wie eigenlijk doe, de tweede keeper bij SC Cambuur, die toch nog 16 of zontje wedstrijden op goal stien in dat seizoen. Fred Grim. Godverdorie. Roorda? Roorda? Ja? Geert Arend? Nee. Bas. Bas? Nee. Roorda? Nee. bij Cambuur Nee, voetbald? die had nooit net bij Cambuur voetbal. En net bij Cambuur spelen. Die zie ik nog bij PSV. Nee. Die met Nou ja, even, let het even bezinken, Nee, jongens. ik ben, het is niet Roorda, dit is een andere. Nou, die moet ik even... 87. Ja, het is wel een bekende, hè? Het is een hele bekende. Nee, dan gaat nog niet een snorretje branden. Abe van der Ban. Nee, niet Abe van der Ban. Nee, bij Cambuur zit, weet ik wel. Je hebt wel een mooie snor. Maar die Nou, voetballen wie is bij de Haarlem. snor bij Cambuur? Ja, dat is... Zijlstra. Is het Oscar, natuurlijk. Ja, Oscar Zijlstra. Ik weet Oscar dat nadien? Ja, Oscar stiet toen op een Dat wij goal. dit net weten, Andor en ik, oké. Maar Doe Geert. Ja, ik giet weer hem aan. Ja, Goed. Ik viel mij schuldig. Sorry Gerald. ja, niks aan te Dat is doen. weer veel te moeilijk. Niks aan te Weer te doen. moeilijk. Weer te moeilijk? Ja, weer te Nee, niet moeilijk. moeilijk. Nee. Te moeilijk. Jongens, ik heb toch weer een klacht. We moeten weer eventjes een skeerkommatje naar Jereveen. Oh ja. Want ja, want anders hebben we te min hoe Jereveen. Jereveen maakt nog 3 wedstrijden voor de winterstop. Ja. Sparta, Feyenoord voor de beker. Heracles, 3 keer uit. Zeker. 3 keer uit. Ja. Hoeveel punten binnen dat? 0. 0. En ik nog uit de beker dus. 0 en uit de beker. Ja, nee, ja. Geen idee. Nee, maar ja, Sparta. Ik maak komend weekend naar Sparta. Ja. Kwartier op Tolven. Niet makkelijk hoor. Dat liep het mij ook net, nee. Maar dan eigenlijk... Nou, als zegt hoeveel kans nakjes te krijgen te Sparta, dat is niet net Ik normaal. vind Sparta net top, momenteel. Nee, En- ik en vond het Heracles, vorige jaar beter. ik Sparta net wat een top. overwinning. Sparta 3 punten. Gelijk spelletje bij Heracles 4. Hey, maar ik denk, En Feyenoord een verrassingje Feyenoord. Feyenoord is in de top momenteel. 9 punten! Nee, maar dat is uit de beker. Ja. Goed zo. Je moet er hopen dat Van Persie, die gaat natuurlijk weer zien heel het team omwisselen. Dat maak ik, want dat die Ueda speelt. Ja, nou Kansloos. Ja, ik krijg het Nederlands elftal straks niet wat ik krijg. Zeg, Shaquille van Persie in de basis van hopen. Ja, dat sluit ik net uit. Nee. Nee. We hadden trouwens nog een Sjoggesvraag. Oh. Ja, en die gaat ook hoe Heb je nou de Jereveen. klacht? Ja, nee, ja, goed. Nee, de klacht. Ja, de klacht die eigenlijk dat we het weer in deze uitsturing werd te lang hoe Cambuur hier. Oh, sorry. Dus Ja. nou een Sjoggesvraag. Ja, Ik zeker. hoe Jereveen. Want Jereveen speelt dus komend weekendje in Sparta. En de vraag is, welke oorspeler van Jereveen is Tjinwurg de assistent van Maurice Stijn? Ja. Said. Ja, dat zei je Bekati. Ja, maar dat wie de Sjoggesvraag. Dus je mocht direct het antwoord Jan op de vraag van Gerrit van der Belt. Oh. Maar je moet er de meesten dus op insturen. Dat wie je net, moet ze op ik heb insturen. kritiek. Dit wie net zo duidelijk. Ja, maar we hier toch wat oors betocht? Oh, hebben we het ons betocht? Ja, dat heb ik dit bij de lunch nog uitlegd. Ja, dat weet ik. Nou, Ja, dat is een leuk idee trouwens. vertel me, wat is het idee ook alweer? Het idee is dat mensen deze limited edition Sportcast Mock winnen kennen. Ja. Maar dat kennen alleen nog de trouwste fans. Wat mat die dan? Die matten een screenshot maatje van hun Spotify Wrapped, waarin de Sportcast Bob onstjit bij meest beluisterde podcasts. Als je dat screenshot naar sport@omroepfriesland.nl sturen, mij die adres, dan maken ze de scores op San Limited Edition Sportcast. En hoeveel van die mokken zullen we voor Jan? Ja, weet ik niet. Dus je doet de bestellingen en de voorraad. Nou ja, Dus, goed. Nou ja, toch- limited ja. edition. Het Dat is doet mij limited. ergste vrezen. we hadden er een stuk of 2400 lezen. nee, dat is net hier. Het is echt zwieren limited. Het is wel zo van, hij ze laatst bijbesteld, want ze wieren op. Oh. Dus we hebben extra mokken bijbesteld. En toen kwamen ze al weer binnen. Toen hebben we al je dozen nog mee naar je mokken. Oké. En toen die we de doorriepen. En wat stier er? 2 dozen nog met mokken die er nog stieren. nou, dan kunnen we wel 2, toch? Twa? Want we 2 verlotje. Nou, Want het is wel van echte fans. ja, het is voor Ze echte maken fans. Bob want bewijzen dat ze boven ons staan. Ze maakt Sjannelid inderdaad. Het is ik een risico. Wat dan? Dat we geen enkel mailtje krijgen dat we nergens boven ons staan. Ja, dat is ook niet goed. Nee, ik ga sowieso een vriend van mij. Ja? Die stuurde een screenshot. Oeh, dat is nog vreemd. Dus Oké, nou neem hem dan gelijk maar voor die vriend van minimaal mij. Nee, maar misschien met een Nee, meer. Ik bedoel, nee, iedereen nee, die nee, op kazen. nee. Wij nog een net omvallen. Hartstikke goed. Nou, niet kijk, die hebben we Sorry thuis. Geert trouwens, dat ik op Ja, die dat maakt mij stoel niet zit. uit. Niet, want Maar ja, normaal dan leidt hij in met hier heb ik Ja. kaartjes en Ja, maar het is die weer een kaartjes- geweldige prijs. En dan zei hij, ja, wie is de assistent van Maurice Stijn? Dan denk ik, dat is een vraag aan mij. Ja, stel dat je werk. ja. Maar het antwoord wie wel goed. Zei het bekend. Dat dan weer wel. Ja, dat dan weer wel. Dat En dan werd weer wel. voetbal de zoon van Saïd Bekati? Dat is dan even de vraag. Ja. Dat je dat Ja. antwoord er ook even Ja. bij zetten willen. Dat mooi in het geheel. Dus waar speelt de zoon? Bij welke club speelt de zoon van Saïd Bekati? Ja, Sport@omroepfriesland.nl. oké.
Plus die Spotify rap nog. Plus die Spotify rap. Wat plus is dat precies, Geert? Geen idee. Maar en een screenshot, dat weet ik wel. Plop, dat ken ik gek. En dan komt het al heel goed. Goed zo, jongens. Nog even wat nijtjes. Ik heb nog even wat nijtjes doornemen. Zeker. Cambuur, die krijgt dus een nieuwe middenvelder van de Zweed. Ja. Gebeurt er nog wat bij je? Mij nog één dingetje. Nou? Ik vind het wel opvallend. Ik ben benieuwd naar je mening. Stel, daarin een contract nog na dit seizoen. Wanneer maak je maar die spelers importeren hoe die jaar in de contract? Had je Wolf net verlengen Wolf? Ja, dat is formeel of wat handig is? Wat handig is. Ja, Want stel je wil in je haren. Wanneer ga je dan maar in de winterstop? Ja, dat zou ik. Maar als je daar die te vroeger uit, dan op trainingskampen werden die gesprekken gevierd. En dan werd de beslissing Als je officieel maar een speler die een jaar in het contract had. En Jelly hier van tevoren, dus vanaf januari, maar over clubs praten. Dus dat maakt je toch eigenlijk dat wel. Dus je moet eigenlijk. Dan is het vrij om te praten, ja. Want ik spruts verleden week met Lars Lamboy. Ik vreeg, zijn jullie al bezig met contractverlengingen? Nee, zijn we nog niet mee bezig, is te vroeg. Nou, ja. Ik vreeg mij altijd. Nou ja, goed, Wol natuurlijk bij je populaire spelers. Bijvoorbeeld een Sjeustrand. Had je heel graag verlengen willen bij een Sjeustrand. Wat ik me... Ja, nou heeft hij een tror in het contract, dus dat is net onwaardig. Oké, maar nou Wikileaks Mark Diemers. Ja, Mark Diemers. Het nog in het contract. Ja, en daar heeft goede contact met mij, Mark. Dat is wel maar hem in de... Wat wist hij? Nou, ik weet dat hij nog niks chat had. Nee. En dat klopt dus, want Lamboy die zei het dat ze daar nog net monogong ben. Is het toevallig wat die zelf wil, Mark? Ja, daar krijg je net echt goed hicht van. Ik denk dat die pleuwen wil, maar net maar dan moet de financieel wat je noest in. En eerlijk is eerlijk... de voorbaan weer wat verbeteren. Ja, maar het gaat mij net om Mark, maar het gaat mij puur om het feit wanneer maak je dus met spelers importeert die een oor in het contract hebben. En ik zou zeggen, als spelers van januari met oren clubs praten, maar je maak je dat toch nou al dwan. Nou ja, het is haast heel december. Ik ben maar niet eens. Ja, dat zoek ik van. Maar in elk geval, maar ik vind altijd echt maar zo'n trainingskamp, dan zit je toch wat in een relaxtere sfeer. Is er even wat meer momenten. Ja, ik denk, ik had net check bij Cambuur, maar ik denk dat hij net op trainingskamp ging. Ik weet niet wat Jereveen doet. Jereveen gaat van Spanje. Spanje. Naar de Veluwe, dat 4 dagen. Dat misschien nog, maar ik denk net dat ze... Ja, dat ben vaak dan wel de momenten dat je even... want dan ben je een hele dag en nacht ben je bij jongens en dan ga je even in alle rustige sfeer wat... maar ja... Maar aan de andere kant, had je verlengen willen, dan doe je dat zo gauw als mogelijk. Ja. Zoen je zezen. Had je heel graag verlengen willen, toch? Ja. En het contract erin door, dan zoek ik zo gauw als mogelijk op tafel. Ja. Ja, maar je wil misschien wel net een gauw uitspreken dat je verlengen willen, want of in elk geval net vers lezen. Want stel als je nou zegt, Mark, we lezen het vers en hij scoort zijn cruisebaan, dan neem je natuurlijk een risico. Ja. Goed, dat kun je wel weer ondervangen. Ja, maar goed. Nou ja, dat ontstaat hier bij de Nijtjes. Opmerking. Ja, een goede opmerking. Ja, ben er nog Nijtjes bij Jereveen? Nee, dat was hoe Jereveen nog beginnen. Jereveen die wordt toch linksboeten? Ja, maar dat zien we hier al 100 keer verteld. Al een paar weken de linksboeten maar de X-factor. En doet Robin Veldman, je ziet, zei er van dat er nog een linksback komen moest als extra backup van Zagaritis. En dat is dus in deze, als ik geen spelers gaan van Jereveen, of van Ewijk of Veerman worden net verkocht, werd toch Jereveen of Gilton of Tjin bijvoorbeeld, dan wordt het dus een transfervrij-speler of een speler die ze hier kennen. En dat is al een beetje rond in het salarishoes. Een beetje rond. Maar goed, dan kun je alleen nog dus het salaris betalen, maar je net een vergoeding betalen. Dat zit er dan niet in? Dat zit er dan net in. Dat net in, oké. Nee. En dan vond ik nog wel een bijzondere quote van Robin Veldman. Amauricio van Axel Dongen traint bij mij. Is ik inval, Tjin, PSV, kwad. En hij zei het wel, want ik ben wel benieuwd hoe goed hij nou precies is. Er wordt wel een soort skreun voordat hij naar Jereveen te kwam. Hij had natuurlijk zijn debuut maken in Ajax 1 ooit. Maar ik zweer blesseerd was 2 keer. En hij zei, je ziet wel op de trainingen dat hij echt aan de bovenkant van onze selectie zit qua niveau. Dus als je dat ziet, dan krijg je wel een gevoel van, dan ben je wel benieuwd naar hoe goed hij nou eigenlijk is. En Rivera is natuurlijk een bijzondere voetballer. Dat is ook leuk om naar te zien. Een goede voetbal, hij levert. We zijn al. Hij levert net. Hij levert. Hij levert verdedigende arbeid. Ja, maar hij houdt wel de vastzet. Dit is PSV ik wil wat minder trouwens. Maar Geert en ik ben wel een beetje van de fanclub van Rivera, toch? Ja, zeker. Ja. Maar hij maakt wel levering in. En dan ben je wel benieuwd. Ja, want hij zit op dit moment hij nog maar op 1 assist. FC Utrecht uit. Het is vissen te min. Maar los is dat het net altijd wat zei dat Jim in de fanclub zit. Want Jim zit ook bij de Linde fanclub. Ja, nee, maar wij. En de Maas Willemsen fanclub. Ja. Luc Brouwers, Luc Levert. Luc Levert. Joris van Overheem. Even van Overheem. Ja, fanclub. Even qua voetballers, als nou voetballers of karakters? Nee, voetballers. Nou, als qua voetballers zit ik wel in de Van Overheem fanclub. Ja, ik vond maar Linde, jongens, want daar begonnen we deze uitsturing mooi. Die voelt toch wel raar hoor. Ja, maar kan dat toch Linde of kan het ook omdat PSV zo goed? Dat kan wel heel erg door PSV hoor.
PSV Het is wel een ook middenveld goed, met die Wanner Wiergoed. Jongen, dat die is heeft nog net zo vol helemaal van voortspelen, jongen. jongen. Wat een kwaliteit heeft dat PSV. Dat is echt geweldig. En dan winnen ze naar die in de ook tweede goed, helft, wat jongens de tweede helft is 70% was er die helemaal Dat niks. dacht ik, hè. En toch, daar zit ze in de mixzone. En eerst die spelers erbij praten, hè. Peren, Veerman, en de trainer, of de keeper. En er kwamen nog wat meer spelers voorbij. En die winnen al die wollen keer wel het idee dat het echt oprocht weer. Dat ze het best wel een moeilijke wedstrijd vonden. Dat Ja? het net al die vanzelf ging en makkelijk. Maar je had een gevoel, na die 2-0 zeker, dat het eventjes aanzetten en het was klaar. Volgende Europese wedstrijd zijn we op het programma. Ja. Maar ze vonden het al hier wel wat moeilijkere wedstrijd dan ze van de volgende toch. Is nog maar Veerman praat, misschien? Nee. Nee? Ik vond dat wel een mooie kerel, Joey Veerman. Ja. Doet hij nog bij Heerenveen Had voetballen? hè? Ja. Bij Heerenveen, hè? Vond ik wel heerlijk om mooi te praten. Ja, een mooie kerel. Mooie interviews. Altijd spannend. Goed, binnen nog oorzaken, jongens, die het nog even behandelen moeten. Of kunnen we er een eind aan breidje? Nee. Nou, ik vond er wel een boute uitspraak van. Oh jee. Ja. Leuk. Stel, we willen een keer een Cambuur-gast hebben. Nou, regels toch dat? Ik regel dat, jongens. Ja? Ja, stel, dan zei ze, ik wil naar Nou, een ik wil- Cambuur-gast. Ja, ik wil Nijwiek of zo gewoon een Cambuurgast gaan wollen. Die is al regeld. Weet je wat? Ik regel de algemeen directeur. Zo, Artegraaf. hoog Ja, inzetten. we zetten heen ging. Hoog Er is inzetten. nogal wat gebeurd in Leeuwen dit hier. Dus even de balans op bijtje met de algemeen Wil hij wel directeur. komen? Want hij vindt wel dat wat kritisch binnen. Vindt hij dat? Ja, dat zou hij zijn dij. Ja, had hij wel een beetje zandje dij. Dat hij wel eens wat kritisch vindt. Oh, nou ja, zullen we het hem vragen? Dus is de Nijwiek aan deze tafel, Roelof. Ik is Ja. zo die kritische Weer vragen plaats, bestellen. plaats. Goed zo, we gaan naar de overdenkingen. En dan ben we onder een van deze uitsturing. En de eerste overdenking die is van Geert. Geert, zit je liever in het pak van Sinterklaas of liever in het pak van de Christman? Ho, ho, ho. Ja, ho, ho, ho. Doe maar Kriesman. Ja, Christman. Oh, dat kan nog. Mij wil ik een Veerveen die kwam naar mij en die zei... het is een grap, maar staan we Trojan. Wat zei de Kriesman over de podcast? Ho, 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 ho. Ja, wel Dat eens. was Ja? ooit een vleugel uitspraak. Het Ja. kiezertje is in de teaser, landen hè? nog zeker bekend. Ja. Zeker, ja, we zijn er al lang mee ophouden. Ja, maar al een jelle hier, maar... Ja, precies. Roelof, de overdenking voor jou. In de eerste helft naar Nieuw-Noord voetballen of in de tweede helft? Altijd in de tweede helft, man. Kom Altijd in de tweede Is helft. dit een oproep om Bernd Klaverboer? Ja? Bernd? Oh nee, we Heb komen je er niet op meegeluisterd? terug. Nee, Niet en te de groot, laatste niet te is dan groot natuurlijk voor Andor. Nee, we moeten het zeker net te grut. De laatste is voor Andor. Andor, willen we Nijwieken een Cambuurgast of een Jereveen-gast? Nou, als we willen dat Ian komt, leven we dan een Cambuur. De vraag is, kist dat dan Ik regelen? regel dat, jongens. Ja, dan regelt dat. Hartstikke Steek goed. mijn hand in dat vuur daar. Ah, mooi zo. Nijwieken, dan ben je er weer. Maar een nagelnije, grootvolle aflevering van de Sportcast. Mij misschien wel een Cambuurgast. Andor regelt dat. Graag ont Nijwieken. Dag.